Je kan het waarschijnlijk wel raden. Kom op, hè, je bent slim, ik vertrouw je. Maar voor de zekerheid, ik ben jarig vandaag. Niks aan te doen, hoort er gewoon bij, geen probleem. Maar er was een punt in mijn leven waarop dit dus echt afschuwelijk voor mij was. Ik had een daadwerkelijke fobie voor mijn eigen verjaardag. En dat is een heel raar verhaal, dus dat wil ik je graag vertellen. Oké, het begon dus, ik weet niet meer precies wanneer, maar ik was rond de 20, begin 20. En ik las een artikel met daarin één enkel feitje, één stukje informatie. En dat ene feitje heeft het gewoon volledig voor me verpest. En dat feitje, dat was het volgende. Het artikel ging over George Lucas. Maker van onder andere Star Wars, maar hij heeft ook flink meegewerkt aan Indiana Jones, een heleboel andere films. Heeft een enorme invloed gehad op hoe cultuur er nog altijd uitziet. En in dit artikel las ik dus dat George Lucas, toen hij zijn eerste speelfilm maakte, een aantal films voordat hij Star Wars maakte, 25 jaar oud was. Leven geruïneerd. Ik weet niet wat je wil dat ik zeg. Leven geruïneerd. Er begon een soort tijdbom in mijn hoofd te tikken. Ik kon niet meer stoppen met dat getik horen. Ik werd er vreselijk zenuwachtig van. Het heeft me heel perfectionistisch gemaakt. Ik was geobsedeerd met het idee van een perfecte start. Dat ik iets zou maken, gewoon een video voor het internet. En dat het een perfecte representatie zou zijn van mij als persoon en mijn stijl. Volledig gevormd, perfect vanaf het begin. Hey jongens, hier is mijn werk, hier ben ik. Gewoon bewijs dat ik besta. Ik werd er heel onzeker door. Iedere keer als ik dingen maakte, angstig zelfs. Iedere keer begon ik en dan had ik dit fantastische gevoel erbij dat dit ging hem worden. Dit was hem. Dit was de keer dat ik overal rekening mee had gehouden. Ieder limiet, ieder probleem, ik had alles voorzien. Alles was voorbereid. Dit ging hem worden. Dit ging dat perfecte project worden waar het eindelijk een keer lukte. En natuurlijk gebeurde dat nooit. Natuurlijk lukte het nooit. En halverwege begon dat project dan een beetje vorm te krijgen. En begon ik een idee te krijgen van wat het later zou worden. En dan schrok ik. Ik werd er bang van. Dat het niet perfect was, kon ik gewoon niet aan. En ik deed iedere keer hetzelfde. Ik gooide het weg. Ik wou het uit mijn leven hebben. Ik wou opnieuw beginnen. Het idee dat het niet de perfecte start was. Ik kon er gewoon niet mee omgaan. Dus het moest weg. Daar heb ik nu heel veel spijt van. Er zijn zoveel scripts, zoveel video's, zoveel korte films, zoveel foto's zelfs, die ik nu niet meer heb. Ik heb bijna geen foto's van mezelf. Van toen ik een tiener was en begin 20. Ik gooide alles weg. Iedere keer als ik mijn haar anders deed of een andere kledingstijl begon te dragen. Hey, dit is de echte Joran. Dit is het perfecte startpunt voor Joran qua stijl. Al die andere foto's kunnen weg. Vanaf dit punt moet ik ze gaan bewaren. Er was een versie in mijn hoofd van mezelf waar ik mee aan het racen was. En die versie van mij die was net wat ouder, net wat wijzer en misschien wel het meest belangrijke, net wat getalenteerder. Hij kon het wel, had ik besloten. Hij kon die perfecte start doen. En ik probeerde altijd hem te zijn. En dat kan niet. Dat lukt niet. Natuurlijk niet. Een figment van je verbeelding die gedefinieerd wordt door het feit dat hij beter is dan jou, gaat altijd beter blijven dan jou. En in een race stappen met die persoon, is dat slim? Is dat goed voor je? Is het slim om jezelf te gaan vergelijken met George Lucas, een van de meest invloedrijke regisseurs die momenteel leeft? Nee, natuurlijk niet. Dat is slecht voor je. Dat is slecht voor je brein. Dat moet je dus niet doen. Maar ik kon niet anders. Ik moest wel doorgaan. Ik moest wel door blijven buffelen voor dit mythische, perfecte project wat ik op het internet kon zetten of wat dan ook. En dat mensen mij konden zien als de artiest die ik was. Maar onlangs is er iets veranderd. En dat is dit. Dat is Big Boy. Ik ben dit YouTube-kanaal begonnen. Een jaar en een half geleden, geloof ik, heb ik een beeldbuis-tv gekocht. Deze hier. Deze beeldbuis-tv. Die heb ik gekocht. Ben dol op dit ding. Compleet verliefd. Horrorfilms zien er zo goed op uit. Oude games is perfect. Dit is de manier om oude games te spelen. Je ziet ze zoals ze bedoeld waren. Oude anime ziet er ook prachtig uit op dit ding. Je hoort het. Ik ben er dol op. Ik ben er heel blij mee. En dat wou ik delen. Die passie wou ik delen. Dus ik heb er een video over gemaakt. Een hele simpele video. Een video waarin ik
dit beeldscherm filmde samen met mijn PlayStation 1. En er speelden wat spellen op. Zeg maar de openingsscènes van spellen speelden achter elkaar. En dat was de video. Ik zou nu natuurlijk van alles anders doen, natuurlijk. Als je een jaar lang of meer hebt om ergens op terug te kijken, dan ga je altijd dingen willen veranderen en verbeteren. Maar dat is helemaal niet het belangrijke hier. Het belangrijke is dat ik iets gemaakt heb. Dat ik van begin tot einde iets gemaakt heb. Iets waar ik passie voor had, iets waar ik vreugde uit haalde, heb ik vertaald naar beelden die nu voor altijd op het internet bestaan. En dat voelde heel goed. Dat voelde zo goed dat ik het bijna onmiddellijk daarna weer deed. En daarna weer. En daarna weer. En nu zijn we 1,5 jaar verder. Eindelijk kan ik zeggen, hey jongens, hier is mijn werk. Hier ben ik. Ik ben altijd bezig met dit YouTube-kanaal. Ik ben er altijd over aan het denken. Concepten voor nieuwe video's, naar locaties lopen waar ik misschien later wat wil filmen, testshots maken, video's filmen, video's editen, scripts schrijven, van alles. Ik doe zoveel. Ik ben er altijd mee bezig. Ik heb een taart gebakken. Ik was bezig met een taart voor een video. En ik had de tijd van mijn leven. Ik was zo druk hiermee bezig dat ik eigenlijk helemaal niet stilstond bij het feit dat ik bijna jarig was. En toen kwam de dag. Toen was ik jarig. Toen werd ik 27. 2 jaar ouder dan George Lucas was toen hij zijn eerste speelfilm maakte. En het deed me niks. Er is absoluut niks mis met willen groeien en nieuwe dingen willen leren. Het is goed om beter in iets te willen worden. Het is volledig normaal om te kijken naar het werk van artiesten waar jij respect voor hebt en om daar inspiratie uit te halen. Maar je moet wel een beetje normaal blijven doen. Je moet een beetje goed voor jezelf blijven zorgen. Als dat lukt, dan kom je er wel.